gemerkt gisteravond, ik kreeg een bericht van mijn broer van cool, je zoon zat zo, komt ie. Oké, alleen beatbox Stefanovic. Part, maakt niet uit. Nieuwe 2016, komt ie. Hi-hat. B. En hi-hat. En snare. En deze bijvoorbeeld. Met neus en met je keel die. En met keel die dan. Of B. En dan gaan we nu door naar verder van basic. Ik ga nu een andere beatbox laten horen die ik ook kan. De D en mijn tong tegen tandvlees. En R. Oké, en een beetje dansachtig. Je keel zo. En you can beatbox leren. Let op. Probeer dit een keer. Met je wangen zo. En gewoon tong tegen tandvlees. Of even het eten ben en smaken. Of en dan gaan we door naar basic drum. Zo. En oké, dat is beatbox Stefanovic. Juni 18 2016 en succes met leren en tot later. Yo!